Als je hem zo ziet, zou je het niet zeggen. Maar de 24-jarige Melvin heeft een paar maanden op straat gezworven. Sinds kort heeft hij zijn eigen flatje. En hoe lang woon je hier nu? Vanaf begin januari. Ja. Het zou heel lekker zijn. Ja, zeker weten. Ja. Meer privacy en gewoon mijn eigen ding. Ja. Van niks naar eigen flat. En met dat niks doelt Melvin op zijn slaapplaats in dit park in Maarsen. Dus hier sliep jij ergens? Ja, en bij de geluidswal daar heb ik dan mijn zeiltje gespannen, vlak over de grond. Ja. En dat was dan in ieder geval uit de wind. En in welke periode was dat? Dat is in november, december. Dus je zat hier echt regelmatig terwijl het vroor, zat jij hier gewoon te rillen van de kou? Ja, en ik was eigenlijk ook 24/7 onder invloed van alcohol. Dan heb je het in principe nog wel koud, je lichaam, maar voor je gevoel heb je het niet koud omdat je die alcohol, het verdooft alles een beetje. Ja. Melvin kwam op straat door een alcohol- en drugsverslaving. Maar ondanks dat hij zwerver was, bleef hij zichzelf goed verzorgen. Niet allemaal geld jaagt ik doorheen aan alcohol, maar ook gewoon aan een tandenborstel, een deodorantje en een lekker luchtje. En zo val je ook wat minder op. En dus denken ze dat er geen zwerfjongeren zijn, maar die zijn er wel degelijk. Na 2 maanden rondzwerven werd Melvin zichtbaar voor hulpverleners en kwam in de verslavingsopvang terecht. Hier heb ik een tijdje gezeten. En waar sliep jij? Ik sliep in dat bed. En hoe was het om ineens weer na 2 maanden in het bed te liggen? Lekker. Betere voeding en alles. En beter voor mezelf aan het zorgen weer. Dus, en van de drank af blijven ook. Dus het heeft alleen maar positieve uitwerking gehad. Inmiddels is Melvin 18 maanden clean en woont sinds begin dit jaar zelfstandig. Kom verder. Melvin zet zich nu in voor andere zwerfjongeren. Door zijn eigen ervaring herkent hij lotgenoten op straat. Een klein voorbeeld, veel jongeren hebben een tas bij zich waar ze hun persoonlijke spulletjes bijhouden. Veel plastic tasjes en toch een beetje een mager kopje, of in ieder geval een bekkie. En dat soort punten kan je letten om te signaleren. En wat doe je dan op zo'n moment? Proberen een gesprek aan te knopen, gewoon eerst met een mooi weertje. Ja. En dan proberen wat meer informatie en een gesprek op gang te krijgen, zeg maar. Iedere jongere van de straat is toch weer één. Ja, uiteindelijk is dit toch wat iedereen wil ten liefste? Dat denk ik ook wel, ja. Er is niks buiten. Ja.